Denk om de spiekjes, ja. Wij gingen nooit van die spiekjes. Hoe komt het hier? Die auto's rijden, ze weten helemaal niet uiteindelijk zo, wat verkeer is. Ze stappen op het dik. Ja, denk erom. Net alleen de vogelwacht maakt het hem hut voor de grijdenvogels. De gemeente Noordoost-Friesland zet waarschuwingsbeelden in de berm voor meer omtinken onder de jonge piekjes. Deze week had wethouder Jouta een taalbeelden met het bladskip Tink om uw piekjes hoe langer on Tom Veddema van de vogelwacht. Misschien juist het ook wel om die hinnen. Je bent een heel prot vogels, dus je bent ook een heel prot jonge piekjes. Dit is een dik, je wilt soms best wel hut rieden. Dus dat is schande als die jonge piekjes hier onder de auto komen. He. Die zieken hier hun eten, die verskoelen zich hier in de berm. Dus trots zulke boorden hopen wij dat helpt en dat scheelt dat er minder piekjes die rieden worden. Veddema van de vogelwacht is stiege enthousiast over het blad. Ek is hij grutsk op het team dat verantwoordelijkheid neemt voor de grijde vogels. Hier waren wij wel een geweldige blid van. Dit is, ik weet niet dat het verder nergens is. Ik heb wel eens in Jan van de eindjes en zo, maar ja, dat er een skrier een piek op staat mag te zien, jongen, dit is toch geweldig. Het is uniek en dit is hartstikke mooi dat de mensen ze zorgen dat wat er in het veld gebeurt, wat we misschien al niet bewerkstelligen met boeren, met uitstelde meendata, met beren die het hebben hier door, met vogelwachtmeesters, met jagers die er hier bovenop zitten. Ja, en misschien al dan presteren we dit toch, dat die meid iets loeden er binnen en dat wil we voor uw nijteam, wil we dat heel graag behouden. En ja, dat is, en dan is dit een heel mooi uithangboord letterlijk en figuurlijk om te litten.